20 jaar geleden werd het stil in Noordoost-Friesland. Dit weekend doen we het nog 1 keer. NRJM wie een piraat, grotendeels in de woorden. Dokkum dan woord, Westerijn en omstreken. Erg populair destijds. Wie de eerste, hoe zei je dat, popradio-piraat. Wordt oorzaak de Hollandse hits. We draaien de top 40. Veronica is een groot voorbeeld. En ja, daar winnen wij eigenlijk een soort van kopie van, om het zo maar te zeggen. Een vraagje over het spandoek achter de DJ. Is dat spandoek van 10 jaar terug? Yes. Dat ik, René Terpstra, voor jullie gemaakt heb. Deze werd voor het eerst gebruikt in het winkelcentrum van Damwoude. Ja, dat klopt. Dat is het. Dat is hij. Wij hadden het erover. Dat is getekend door iemand met viltstiften en zo. Ik dacht dat ik Gerrit gisteren hoorde zeggen dat hij er met de hand had ingekleurd. Of, Volgens mij. Ja, het gaat lekker. Ja, moest er even weer inkomen, maar... Ja, wie dreig? Ja, het is natuurlijk 20 jaar geleden. En dan draai ik zelf nog wel eens een feestje of zo, een drive-in-showtje. Maar hij is toch even wat oors dan radiomeidje natuurlijk. Dus, ja. Waar zit hem dat in? Ja, apparatuur hè. Dat is al je sabot verhoren, dat knappen, scowen en ja, het is gewoon een heel wat verhaal. Ik krijg best wel protte reacties van waarom gaan we naar trouw en dat moet weer waarom komen. Maar nee, er is geen sprake van. Het is puur eenmalige, zeg nooit natuurlijk, maar het is een eenmalige actie, reunie, gezellig weekend, maar een radiomeidje. Dat komt er elke op de.